Een felle uitslaande brand heeft een woonboerderie in Moffert vrijwel volledig in de as gelegd. Dinsdagmiddag brak de brand uit in de woonboerderie op de Montforterstraat. Al snel sloegen de vlammen uit het dak van het pand. De brandweer van Moffert was snel ter plaatse en kreeg al gauw assistentie van het korps Zoetermeer. Het grootste probleem was het bluswater, dus werden er ook 2 waterwagens naar Moffert gestuurd. De bewoonster weet nog niet zeker wat de oorzaak van de brand is, maar heeft een vermoeden dat de brand mogelijk is ontstaan in de pelletkachel. Verder onderzoek moet dat nog uitwijzen. Volgens een woordvoerder van de brandweer werden er al snel na de eerste melding opgeschaald. Ja, hier achter ons inderdaad ziet u nog een boerderij die in brand heeft staan. De brandweer heeft opgeschaald naar grote brand. Ook in verband met de schaarste van het water wat hier te krijgen is. Daarbij heeft de brandweer ook een waterwagen gealarmeerd. We zitten in het buitengebied en dat heeft ook met die schaarste van het water te maken. Hè? Hier zijn niet overal putten volgens mij. Ja, inderdaad. Het buitengebied hier is zeer schaars bezaaid, zeg maar, met brandkranen. En vandaar dat we een waterwagen hebben mee laten rijden. Waren er mensen in de woning op het moment dat de brand uitbrak? Op het moment dat de brand uitbrak ben ik niet bekend of er mensen aanwezig waren. Toen de brandweer arriveerde was niemand meer binnen. Is de brandweer nu nog mee bezig? De brandweer is nu bezig met nablussen namelijk. En zal zo meteen een verkenning volgen wat het bloed binnen op de benedenverdieping uitziet.